Wij feliciteren Rob Bouwman met het behalen van de eerste periodetitel van VV Alverna. 7 wedstrijden gespeeld, 21 punten erop. Je mag niet klagen, dacht ik. Nee, dat doen we ook niet. We zijn ook heel blij dat we de periode gepakt hebben. En zeker op deze manier. Hadden we niet op gerekend. Zeker omdat we een hele moeizame voorbereiding hebben gehad. Waarbij we geen enkele wedstrijd gewonnen hadden. Maar uiteindelijk zie je de competitie begint en alle puzzelstukjes vallen in. En heerlijke start van de competitie. Ja, wat is er gebeurd na die degradatie vorig jaar? Wat moest er gebeuren bij Alverna? Ja, we hebben met name in de groep hebben we flink wat veranderingen doorgevoerd. Een aantal jongens gingen weg, helaas. Een aantal jongens zijn we mee gestopt. Wie raakt je kwijt als belangrijke spelers? Nou, Theo Dams is een van de belangrijke spelers. Camille Mamon, een belangrijke speler. Om er even twee te noemen, we zijn nog meer spelers kwijtgeraakt. Maar uiteindelijk hebben we 9 nieuwe spelers dit jaar aan de selectie toegevoegd. Van de 18, dus de helft is nieuw. Moeilijk om die in te passen. Vandaar die problemen denk ik in het begin, hè? Ja, dat speelt zeker mee. Ook wel de vakantie. Hè. Jongens die er wel niet zijn, niet echt volledig kunnen werken met de gehele selectie. Maar ik denk dat we gewoon heel goed geslaagd zijn in het type jongens wat we gehaald hebben. Wat heel goed bij elkaar klikt. En dat is altijd de vraag achteraf of dat ook gelukt is. Hè. Je kijkt in eerste instantie naar voetbalkwaliteit. En we hebben heel duidelijk gekeken ook naar karakters van spelers. Ja, dat blijkt nu allemaal niet voor goed te passen. En het feit dat je pas 2 doelpunten tegen hebt is ook zeer speciaal natuurlijk. Ja, dat is wel heel speciaal. En 2 eigen doelpunten ook nog. Dus dat is eigenlijk wel heel zuur. Dat wilden we eigenlijk zo lang mogelijk volhouden. Maar het geeft wel aan hoe de groep met de wedstrijd omgaat. Je kunt, als je voor staat kun je verslappen. Maar deze groep wil echt, is heel ambitieus en wil heel graag presteren. Wat voor systeem speel je? Ja, we spelen gewoon 1-4-3-3. De Hollandse scholen, daar blijven we toch maar bij. Hè? Is ook het leukste om te zien vaak. Dan krijg je die wedstrijd tegen Zevolde nog. Dat is de 8e. Dan heb je officieel de periode als je die wint. Hoe zie je dat, die wedstrijd? Gewoon weer 100%? Ja, ons doel is natuurlijk nu om door te trekken en richting het kampioenschap te gaan. En dat zal een hele lange weg zijn. Er zijn meerdere ploegen die daarvoor in aanmerking komen. Zevolde is er één van. Dus we spelen tegen een directe concurrent. En voor de periode niet meer belangrijk, maar... voor de competitie natuurlijk wel heel erg belangrijk. Want we kunnen toch in zekere zin afstand nemen van Zevolde. Nou is voor jou je derde jaar. Je staat er goed op met je gesprek ten opzichte van voor eventuele verlenging. Hoe sta je daarin of was het nog te vroeg daarvoor? Nou, sowieso te vroeg. En het is inderdaad het derde jaar. Dus we gaan dadelijk in de winterstop gaan we gewoon evalueren en kijken hoe of wat. En ik ben wel een trainer die over het algemeen 3-4 jaar bij een club zit. Dus we zullen zien. Maar ik heb op het moment heel erg naar mijn zin. Vooral ook omdat je met een hele nieuwe groep aan het werk bent, een relatief nieuwe groep. Is het natuurlijk wel weer heerlijk om door te pakken. Deze groep zou wel kunnen handhaven in de hoofdklasse, mocht je promoveren? Ja, denk ik, ben ik van overtuigd dat deze groep dat kan. Maar we spelen nu in de eerste klas en laten we hier eerst maar eens succes behalen.